Volgens mij was ze nog gaan groeien. Ik denk dat ze hem te vroeg gestoken hebt. Steek dat ding terug, dan groeit dat ding nog wel een keer. Dat is het zeker? Ik denk het wel. Alleen maar heen, zodat naar ergens, maakt niks zo leuk. We moeten die asperge dadelijk gewoon nog gaan optrekken, hè? Groeit dat wel zo? Er gebeurt niks. Wat moet ze dan doen? Ja, maar, bevolkingen. Wie leurt ze dan? Nee. Wie wil dat die doen? Dus de P, dat is de grap en dus een stad met steen. Hij zien weer samen, hij kan onderweg, maar weer steunen. Zeg, zit je eindelijk klaar? Kunnen we vanavond met de Pokkelbergen te beginnen? Maakt dit zo leuk, het lieve tijd zijn razelbenen weer op de straat. En terwijl de zomer is in niets, ze rijdt online. Dat is de neus, alleen maar heen. En steeds de ergens, de juiste pijn. Dat is de grap. Oeps, sorry jongens. Hier staat er al! Daan, hoeveel neem je op te trekken? Dat is het vastelavond! Wie pan op!